Ik ben Ruud Rijmakers. Ik ben een huisarts en een onderzoeker. Ik ben gepromoveerd op immunologische afwijkingen binnen het Q-koortsvermoeidheidssyndroom of QVS. En ben ik projectleider binnen het NMCB, waarbij ons project zich met name richt op weer immunologische bevindingen, waarbij we eigenlijk een vergelijking willen maken tussen ME/CVS en de verschillende PI's die er inmiddels zijn. Het type onderzoek dat ik doe is onderzoek naar immunologie. Dus we zijn geïnteresseerd in het afweersysteem en dan met name ontsteking. Ehm, en ik doe met name onderzoek dus naar postinfectieuze syndromen, PI's. En die wil ik graag vergelijken met ME/CVS, omdat er toch best wel een hoop overeenkomsten tussen die ziektebeelden te vinden zijn. En ons onderzoek wordt met name gecoördineerd vanuit het Radboud UMC, vanuit het laboratorium van de experimentele interne geneeskunde, waar veel expertise is op het gebied van ontsteking. Ik ben op dit idee gekomen omdat ik dus onderzoek heb gedaan naar immunologie binnen QVS, waarbij ik eigenlijk toentertijd heel veel beroep heb gedaan ook op ME/CVS-patiënten, met name als een controlegroep. En wat ik vaak vond, was dat er toch wel wat immunologie te vonden was binnen QVS. Zeker als je vergeleek met gezonde en herstelde controles. Maar dat dat verschil tussen QVS en ME/CVS eigenlijk helemaal niet zo groot was. Zeker niet zo groot als met de gezonde en herstelde controles. En zodoende ben ik op dat idee gekomen dat die ziektebeelden misschien niet alleen in klachtenpatroon, maar ook in pathofysiologie best wel eens dicht bij elkaar zouden kunnen liggen. En ik hoop uiteindelijk, als we dat ook over de grootte, dus PI's in het algemeen kunnen laten zien, dat we het onderzoeksveld kunnen versterken. En zodoende meer erkenning kunnen krijgen als patiënten. Dat blijft toch wel vaak een probleem. Maar ook dat we meer de wetenschap dat we meer kunnen gaan samenwerken tussen de verschillende onderzoeksgroepen. We zien ook verschillen tussen PI's en ME. Sterker nog, we zien ook verschillen tussen de verschillende PI's. En dat is altijd een beetje een theorie of een wetenschappelijke discussie gaande. Moeten we dit nou allemaal zien als één gezamenlijk probleem? Of zijn het allemaal verschillende ziektebeelden toch? Die ook weer allemaal op andere manieren moeten worden aangepakt. En ik denk toch dat er best wel wat overeenkomsten zijn, maar dat we misschien ons wat meer moeten gaan richten op de klachten die mensen vertonen. Want daar zit toch veel overeenkomst tussen de verschillende PI's en ME/CVS, maar ook binnen de ziektebeelden zelf. En dat we misschien op die manier toch wat meer patiënten kunnen gaan bieden uiteindelijk. Dat gaat via, dus we betrekken patiënten bij ons onderzoek via het NMCB en de verschillende patiëntenverenigingen. Daar is een nauwe samenwerking. En elk onderzoeksproject binnen het NMCB heeft een aantal patiëntenparticipanten. En dus mensen die vanuit verschillende verenigingen zeg maar, bij ons onderzoek aansluiten. En die we ook ons betrekken bij ons onderzoek in onze wekelijkse vergadering bijvoorbeeld, maar ook in onze maandelijkse bijpraatsessie waar altijd iedereen welkom is om aan te sluiten. En waarbij we mensen op de hoogte houden, om ideeën kunnen uitwisselen, elkaar om hulp kunnen vragen, dat soort zaken. Ik heb dat altijd als heel fijn ervaren. Dat is eigenlijk ook iets wat we bij QCOS onderzoek ook al deden. Op dit moment niet specifiek met ME-researchers, meer met PICE-researchers. We werken samen met professor Lloyd van de Universiteit van Sydney. En de postdoc, Carolina Sanders, zijn we met name bezig ook weer immunologie binnen verschillende PI's in kaart brengen. Binnen mijn onderzoek speelt koffie geen rol. Binnen het onderzoek dat ik bijvoorbeeld doe met Australië, waarbij we daar ook weer binnen PI's verschillende PI's kijken,
speelt koffie wel een rol. Daar zijn dus professor Lloyd is een onderdeel van koffie. Ik werk ook samen met koffie. Ehm, ja, en eigenlijk doen wij daar niet veel anders dan vergelijkbare onderzoeken als die bijvoorbeeld in het MCB nu lopen.